Welkom bij de 9e weekuitzending van Kikker TV. We hebben weer hard gewerkt van de week. De druppels op de watertoren, worden die nou gered of niet? En de muziekschool die had verhuizen, maar waarheen? Maar eerst gaan we nog eens een kijkje nemen naar de Waterdune, hoe het daarmee zit. Kikker TV kreeg een uitnodiging van Waterdune om de participatieavond over speelnatuur bij te wonen. Wij zijn even de kijkje gaan nemen. Ik sta hier met Leonard van den Berg van de provincie Zeeland. Meneer is beleidsmedewerker van Speelnatuur, Waterdune. We gaan hem even een paar vragen stellen over deze inspreekavond. Goeiedag. Waarom wordt deze avond georganiseerd? Nou, de provincie is op dit moment druk bezig met het nieuwe gebied Waterdune. De provincie heeft het plan om in dat gebied eigenlijk 2 terreinen in te richten voor speelnatuur. En wij weten ook uit ervaring dat je kunt speelnatuur aanleggen en op een moment tegen mensen zeggen, u kunt het nu gaan gebruiken. Maar dan is het de vraag of mensen zich herkennen, of ze het een leuk gebied vinden. En wij hebben van begin af aan gezegd, als we dat aan gaan leggen, dan willen we de toekomstige gebruikers, van jong tot oud, er eigenlijk bij betrekken. En we willen hen vragen, wat moet er in dit gebied komen en wil je met ons nadenken? Oké, de opkomst is gewoon 35 mensen. Bent u tevreden daarover? Zeer tevreden. Ja, ik moet zeggen voor een doordeweekse avond, waarin je eigenlijk ook nog mensen van 5 tot 7 gebruikelijke etenstijd vraagt om mee te denken. En er komen 35 mensen, dan mag je eigenlijk heel tevreden zijn. Dus er is een grote betrokkenheid in de omgeving? Ja, absoluut, absoluut. En het is ook erg leuk om te zien hoe de mensen niet alleen maar langskomen voor een kopje koffie en te zien van wat gebeurt hier allemaal, maar ook echt enthousiast meedenken. En ik denk welke leeftijdsgroep je ook benadert, of het nou kinderen zijn van 7, 8 jaar die er vanavond ook waren, of je kijkt naar oudere mensen, ze weten allemaal nog wel wat het is om lekker in die natuur te struinen, om in die natuur te zitten, daarvan te genieten, te spelen. En ook al ben je ouder, dan kun je je vaak nog wel herinneren hoe het vroeger was dat je aan het spelen was. En dat zie je, hè? Want mensen denken mee. Oh, het zou mooi zijn als dat hier zou kunnen komen, of als dat daar zou kunnen komen. Dan kun je de kinderen in de gaten houden, dan kunnen ze dit, dan kunnen ze dat. Dus die ideeën die borrelden constant op en dat is erg leuk om te zien. We staan hier met de afvaardiging van Jouw Zeeland. Jullie tonen grote interesse door hier te komen. Wat vinden jullie van deze inspraakavond? Nou, wij vinden het een heel goed initiatief. Wij zijn natuurlijk voor de participatie van jongeren in het beleid. Dus hier ook bij Waterdune worden wij betrokken bij het beleid wat gemaakt wordt. We hebben onze mening, wat wij als jongeren belangrijk vinden, hebben we hier laten horen. En we hopen natuurlijk dat bij de uiteindelijke realisatie van het project Waterdune, dat wij de dingen die wij verzonnen hebben, dat wij die daar in realiteit terugzien. Oké. En is er een idee, een voorstel wat er echt uitspringt, wat jullie hebben ingeleverd? Ja, we hebben wel veel verschillende dingen gezien eigenlijk die we dachten van hé, dat kan wel anders. We hebben gekeken of we misschien wat meer chill plekken konden komen, dat je rustig kon zitten en wat praktische dingen, maar of dat kan gerealiseerd kan worden, dat weten we nog niet. Ik sta hier met Whitney en met Amy. 2 kindjes die zijn gekomen. Whitney, wat is jouw leeftijd? 7 jaar. En Amy, wat is jouw leeftijd? Ik ben 10. 10. Vertel eens even, wat willen jullie in de speeltuin zien? Dit. En dan nog Amy. We zouden graag ook voor de beestjes een hotel willen. Dat is ook vlinders bijvoorbeeld. Die hoeven dan niet per se op een takje te gaan zitten. Dan kunnen ze gewoon in een hotel. En heb je nog meer bedacht? Want jullie hebben heel veel ideeën. Dat bruggetje met dat water. En dit. En dit en dit en nu jij.
We zouden ook graag, om door te klimmen, om te verstoppen, zouden we graag om door te klimmen en te verstoppen. Leuk om te spelen. En voor de kleintjes zouden we ook graag een sloot willen. Want dat is heel leuk, want dan is eigenlijk avontuurlijk dat je voor het eerst een kikker tegenkomt. En als je moet kiezen voor één, echt je absolute favoriet, welke is dat? De tentenkamp. Ja, en deze dan nog bij. Bent u tevreden over de opkomst en de input van deze avond? Bijzonder tevreden. We hebben dat ook vanuit ons team wel professioneel begeleid en voorbereid. Maar de respons is bijzonder leuk en heel interessant. Heel pak ideeën. Dus het is niet louter op vlak van ontwerp, maar ook op vlak van beheer. Dat er al aangegeven wordt van, we willen een charter ook voorstellen. En daar is een stuk partnerschap. Vanuit de ontwerper, vanuit de opdrachtgever, maar ook vanuit de toekomstige gebruiker. En dat waren de mensen die hier vanavond waren. En die toekomstige gebruiker kan bijvoorbeeld zeggen van, goh, er is een boomgaard in het gebied nu, toevallig ligt dat daar, overgenomen van een landbouwer, die boomgaard blijft bestaan. En wel, misschien gaan we met enkele bewoners of met enkele jongeren ons inzetten om elk jaar sap daarvan te persen. Of een ander die zegt van, 1 keer per jaar wil ik wel een insectenhotel bouwen met de klas van Breskens of et cetera. Dus dat is een, ik zou zeggen dat is dan een traject dat langer loopt dan gewoon een avond rond tafel mee ontwerpen. Na het zien van alle ideeën en alle adviezen hebben wij alle vertrouwen in dat het een heel mooi project gaat worden. We kijken er naar uit en we zullen het volgen. Tot de volgende keer. Carnaval. Lekker gek doen met een drankje. Maar zou dat dit jaar ook nog kunnen? Zou er goed op gecontroleerd worden nu de leeftijdsgrens verhoogd is? Hier gaat de stelling deze week over. Welkom bij Kikker TV. De kikkerstelling van deze week is: er moet streng gecontroleerd worden op alcohol met carnaval. We gingen in Breskens kijken wat de mensen ervan vinden. Vindt u dat er streng gecontroleerd moet worden op alcohol met carnaval? Ja, dat vind ik wel. En waarom vindt u dat? Nou, vanwege de vele ongelukken en vechtpartijen die er altijd zijn en zulke soort dingen. Dat is mijn mening. En vindt u niet dat we het voor één dag, voor 1 keer in het jaar, dit ene feest door de vingers mogen zien? Nou, als ze direct naar huis gaan, het café vind ik dat prima. Maar ja, als ze met mate drinken, dan vind ik het wel goed. Het moet een beetje leuk blijven, vind ik. Vindt u dat er streng gecontroleerd moet worden op alcohol met carnaval? Nou, strenger gecontroleerd moet in ieder geval gecontroleerd worden. Hè. Je hebt een wet en als je daar de wet niet naleeft, heb je geen wet nodig. Hè. Ik denk dat dat vrij simpel is. En vindt u niet dat het voor 1 keer door de vingers mag gezien worden omdat het maar een eenjaarlijks feest is? Nee, dat is absoluut niet. Ik denk dat je er gewoon hanteren moet. Hetzelfde met roken in de openbare gelegenheden. Je moet dat niet toestaan. Of je hoeft geen wet mee te maken. Vindt u dat er streng gecontroleerd moet worden op alcohol tijdens carnaval? Ja, streng is een groot woord, maar ze moeten natuurlijk zichzelf niet inkomen als eiken. Oké, en vindt u niet dat het voor 1 keer door de vingers mag gezien worden? Ja, wet is een wet. Maar ze gaan toch wel drinken, dat kan je toch niet tegenhouden. Dit was de kikkerstelling voor deze week. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Yes! Wow, wat? De druppels op de watertoren zijn gered. Ze kunnen gerenoveerd worden. Welkom bij Kikker TV. Achter mij staat de watertoren van Oostburg. Vinden jullie ook dat dit een van de mooiste gebouwen van Zeeland is? Wij namelijk wel.
kunt u allereerst eens vertellen wie u bent? Ik ben Johnny Berends en ik ben beeldend kunstenaar. Oké, en het klopt dat u de druppels daar heeft geschilderd? Ja, dat klopt. In 1994 heb ik een ontwerp gemaakt voor de muurschildering op de Watertoren en die heb ik zelf gerealiseerd in 1995. Oké, en kunt u eens vertellen wat het betekent? Ja, je ziet eigenlijk een barst of een scheur waaruit druppels water naar buiten vloeien. En de vorm van die barst en die druppels die heb ik me eigenlijk door laten inspireren door de wonden zoals die eeuwenlang werd afgebeeld in de schilderkunst. In de borst van de gekruisigde Christusfiguur. En hier op de toren heb ik dat uitgewerkt tot een verzelfstandig beeld. Dus het is eigenlijk, je ziet eigenlijk een hele stoere, monumentale toren. En door die barst daarin te schilderen met die druppels op die manier, probeer ik eigenlijk ook een soort kwetsbaarheid te verbeelden. Oké. En waarom denkt u dat dit gebouw een van de mooiste van Zeeland is? Ik denk los van de muurschildering. Ik was me er heel bewust van voordat ik daar een ontwerp voor gemaakt heb voor het gebouw. Vond ik eigenlijk dit al een van de mooiste gebouwen van Zeeland. Vooral om zijn architectonische waarde. Wordt hij ook nog een keer opnieuw geschilderd? Nou ja, zoals je ziet, ziet hij er echt wel grauw uit. En vooral met dit weer ook. En er is de afgelopen zomer een actie gevoerd om de druppels neer te herstellen. Die actie is ook geslaagd en dat houdt dus in dat ik komende zomer weer op de hangbrug sta om de druppels opnieuw te schilderen. Oké, misschien dat we daar ook wel bij kunnen zijn om te filmen. Nou ja, je bent welkom. Dit was het weer voor Kikker TV. Bedankt voor het kijken en vergeet niet te stemmen. Ja, stop. Wie? Wat? Waar? Wethouder. Welkom bij Kikker TV. Vandaag gaan we het hebben over Wethouders. veel kijkplezier. Weet je wat een wethouder allemaal doet? Nee, eigenlijk niet. En waarom weet je dat niet? Weet je het ook niet ongeveer? Ja, een klein beetje wel. Ik denk wel dat ik weet wat hij ongeveer doet, maar wat precies zijn taak is, dat weet ik niet. Weet je wat een wethouder is? Een wethouder is iemand die hoort de wet te kennen. Dat moet u dus, daar gaat hij over. Winkels, bedrijven, of dat wel kan, of het wel voor de wet toegestaan is en zo. Dat gaat. En trouwen natuurlijk. Zoals bijvoorbeeld je paspoort en zo, of er iets mis is en zo. Dat is iemand die dus de wet van tot A tot Z goed kent. En die kan je dus advies geven of iets goed of verkeerd is. Lijkt het u leuk om wethouder te zijn? Nee. Nee, laat hij het nog mooi wezen. Maar het is wel een mooi beroep. Maar als je het mis hebt, dan hangt je natuurlijk. Hè? Dus. En ze hebben het wel eens mis. En lijkt u het leuk om wethouder te zijn? Ja en nee. Het lijkt me leuk om wethouder te zijn en dingen voor elkaar zien te krijgen voor de mensen. Maar het is echt een hele drukke baan eigenlijk. Veel werk aan, veel onvrede bij de mensen. Dus je kunt nooit niet voor iedereen goed doen. Maar iets zien veranderen of kunnen veranderen in een gemeente, dat kan heel waardevol zijn, ja. Wat is een wethouder precies? Een wethouder, dat is iemand die door de raad benoemd wordt, door de gemeenteraad. En die doet de dagelijkse werkzaamheden voor de gemeenteraad. Dat is vaak veel vergaderen, maar ook beslissingen nemen over waar we scholen gaan bouwen. Of waar we woningen gaan bouwen. Of welke straat we gaan veranderen. Dat soort dingen. Dat doet de wethouder. Oké. En doen die ook dingen voor jongeren? Deze wethouder wel, want die heeft toevallig de jongeren in zijn portefeuille, heet dat met een moeilijk woord. Dat betekent dat ik daarover ga. En gisteren ben ik toevallig geïnterviewd over de gelden die we voor de jongerenactiviteiten beschikbaar stellen. En dus we proberen wel zoveel mogelijk voor de jeugd te doen. Is wethouder zijn leuk? Dat is heel leuk, vind ik. Je mag met iedereen praten en het is heel afwisselend. Dus het is leuk om daarbij betrokken te zijn. Oké. En heeft u zich daarom ook herkiesbaar gesteld? Ja, dat klopt. Ik vind het heel leuk en er zijn een heleboel dingen in beweging bij de gemeente. Dus ik wil dat graag nog een keer doen.
En als u herkozen zou worden, hoe zou u dan voelen? Nou, dan zou ik me wel blij voelen, want dan mag ik nog 4 jaar mijn best gaan doen voor deze gemeente. En wat gaat u dan doen voor jongeren de komende 4 jaar? Nou, we gaan een heleboel proberen te doen. We hebben geld beschikbaar dat jongeren zelf dingen mogen bedenken. Die willen wij betalen. We gaan natuurlijk kijken of we jongeren kunnen helpen met het organiseren van activiteiten. Dus dingen die ze graag willen doen. En zo gaan we ieder jaar weer wat bekijken om die jongeren zo actief mogelijk te maken in deze gemeente. En mag ik KikkerTV blijven? Tuurlijk. Dat is niet meer weg te denken, hè, KikkerTV. Voor mij mag dat blijven. Dit was KikkerTV. Bedankt voor het kijken. De muziekschool gaat verhuizen. Ze verhuizen naar het Swin College. Deze week hebben ze daar een muzikale introductie gegeven. De Zeelse muziekschool is verhuisd naar het Swin College. Daarom geven ze een optreden in de aula. Wij willen wel zo'n optreden bijwonen. Wij zijn op dit moment staan we hier in het Swin College, omdat we starten met een live band die vandaag onze opening wordt om in het Swin College plaats te gaan nemen. Wij zaten daarvoor in de Hoekzak. En daar hebben we heel lange tijd muziekles gegeven. Dat kan helaas niet meer doorgaan. Dus we waren op zoek, of we moesten op zoek naar een nieuwe locatie. En dat is dus het Swin College geworden. En waarom nou precies eigenlijk het Swin College? Nou, we hebben heel veel verschillende locaties bezocht in Oostburg. En het is niet makkelijk, omdat je met muziek produceer je ook geluid. En dus je kan niet zomaar ergens gaan zitten. Plus, we wilden ook voor de hele gemeente Sluis, voor Oostburg, kijken van waar is het ook mooi om aansluiting te vinden. Nou, hier zijn heel veel jongvolwassenen. Ook onze doelgroep, heel veel van de kinderen, van de leerlingen, die zitten ook bij ons. Dus ja, je kan niet beter hebben dan in het Swin College. En waarom moesten jullie bij de andere locatie weg? Omdat de Hoekzak een andere bestemming krijgt. En dat was in het begin nog niet echt duidelijk wat dat zou worden. Op dit moment weet ik dat er een school of een paar scholen in gehuisvest gaan worden. Ook weer met een soort van pauze. Totdat er echt weer andere bewoners inkomen. Ik weet het op dit moment ook niet echt. Het is in ieder geval een gemeentelijke beslissing. En vandaar dat wij dus op zoek gingen naar zijn gegaan naar een andere locatie. En wat vond u er vandaag van? Ik vond het hartstikke gezellig. Het was natuurlijk lekker druk, dat wel. Ik moet zeggen, ze deden natuurlijk, ze zaten allemaal keurig netjes op hun stoel. Nee, maar volgens mij vond ze het leuk. En hoe vinden jullie dat jullie nu in het Swin mogen komen? Hartstikke leuk natuurlijk, dicht bij de leerlingen. Voor de leerlingen ook prettig, kunnen ze toch op school blijven. En dan kunnen ze gelijk door naar zangles of naar andere lessen die ze dan willen volgen. Dus dat is leuk, super. Ga je dat vaker doen van die optredetjes nu? Ik hoop het. Nee, het is wel gezellig. Ik denk dat misschien best wel de behoefte ook aan is. Want hoe meer leerlingen natuurlijk dit weten, misschien willen ze ook wel gaan optreden. En als je dit natuurlijk wat vaker kan plannen, is het wel leuk als er ook nog meer leerlingen zouden meedoen. Vind ik wel, ja.
I'll give my all to you. You're my end and my beginning. And even when I lose, I'm winning. En wat vond u er vandaag van? Ik vond het vandaag heel erg leuk. Ik vond het heel erg leuk om ten eerste om hier te zijn. Maar het is ook zo, als wij zoiets doen met de docenten van de muziekschool, staan wij onszelf eigenlijk gigantisch te amuseren. En ik denk dat dat er ook al van afstraalt. Dat is ook een reden waarom ik het heel erg leuk vind om dit te doen. En reageerde het publiek ook goed? Ja, maar had wat mij betreft iets heftiger gemogen. En kunnen nu al deze kinderen zich ook aanmelden voor de muziekschool? Ja, natuurlijk. Iedereen kan zich aanmelden. We hebben ook flyers liggen, dus ze kunnen ook gewoon bij de administratie voor informatie vragen. Of natuurlijk gewoon bij de muziekschool. Ja, en we hebben eigenlijk allerlei lesvormen die aangeboden worden. Tenminste, we hebben nu 8 lessen voor €80. Maar ze kunnen ook vioollessen of trompet of saxofoon of zang. Dus alles is mogelijk. Ja. De leerlingen hebben genoten van deze spetterende show. De band ook en wij natuurlijk ook. Niet alleen de muziekschool was actief op het Sint-College, maar de politiek was er ook van de week. En wat ze daar precies allemaal gedaan hebben, dat gaan we nu even bekijken. Welkom bij KikkerTV. Vandaag is er op het Swing-college een debat tussen jongeren van het Swing-college en politieke partijen. Daarom gaan we eens kijken hoe ik, de beste interviewer, het heb gedaan. Nee, ik ben de beste. Nee, ik ben de beste. Ik ben de beste. En dan zou ik nu graag even zien wat daar, en dan zie ik unaniem groen. En dan gaan we even kijken wat onze leerlingen daarvan vonden. En dat is 91% eens, maar toch ook 9% tegen. Dus goed, er zit hier blijkbaar nog een bepaald standpunt wat niet achter de tafel zit. Wat vond u het sterkste punt van vandaag? Het sterkste punt vind ik uiteindelijk dat er überhaupt aandacht wordt besteed aan de verkiezingen en aan de politiek op school, onder jongeren. Ik bedoel, vroeger gebeurde dat heel weinig. Het was overigens niet de eerste keer dat het hier gebeurde hoor. 8 jaar geleden heb ik hier ook alles gezeten. Maar uiteindelijk vind ik dat het sterkste punt van heel de dag. Wat vond u van de vragen die er werden gesteld vandaag? Ik vond dat er een aantal hele goede vragen tussen zaten, maar er zaten er ook wel een aantal tussen wat wel goede vragen zijn, maar die voornamelijk gingen over landelijke politiek. Ik bedoel, alcoholleeftijd van 18 jaar of 16 jaar, daar kan ik wel iets over vinden, maar uiteindelijk wordt dat besloten in de Tweede Kamer en niet in de gemeente. In het kader van meer Europa streven we in de gemeente Sluis naar meer grensoverschrijdende samenwerking met Vlaanderen. Nou, dat is unaniem. In de hele gemeenteraad wordt dat straks aangenomen. En we zullen even kijken wat onze leerlingen daarvan vinden. 60% is het daarmee eens en tot 40% is het daar niet mee eens. Even reageren op een paar vorige sprekers. Wij zijn zeker omdat wij zoveel in basisschool terug willen voor een heel fijn netwerk van openbaar vervoer, belbussen, maar ook met vrijwilligers met busjes. Maar ik wil even reageren op meneer Langeraad. Het rolt zo makkelijk uit de mond. De veerboot goedkoper, de tunnel goedkoper, het vervoer goedkoper. Ja, zo ken ik er nog wel een paar. Uw slogan was toch hand op de knip.
vond u van deze dag? Ik vond dat een hele leerzame dag. Zowel voor de raadsleden die achter de tafel zaten en ook voor de leerlingen in de zaal. Wat vond u het belangrijkste punt van vandaag? In feite waren alle stellingen, die zijn altijd even belangrijk, vind ik, want als dat ter sprake komt. Maar het uitgaansleven van de jeugd vond ik het belangrijkst. Voornamelijk het punt van de disco, waar wij als VVD een motie voor gaan indienen morgenavond in de raad. En waar ik vanuit ga dat die aangenomen wordt, zodanig dat de jeugd niet meerdere malen, maar zo vaak ze willen een disco kunnen bezoeken in onze gemeente. Wat vond je van deze dag? Ja, ik vond het wel super interessant en ik vond het ook leuk dat de leerlingen wel echt meededen en ook zelf vragen stelden en zo. Volgens mij heeft het veel mensen wel geholpen om een beetje indruk te krijgen van de verschillende partijen. Was het af en toe saai of vond je het de hele dag interessant? Nee, ik vond het wel allemaal interessant. Er waren wel een paar stellingen waar iedereen het mee eens was en dat ik zoiets had van ja, dat is niet echt nodig om daar verder op in te gaan. Maar veel dingen, ja, alcohol kwam natuurlijk heel vaak terug. Maar ik vond het wel heel interessant om de meningen te horen. Rijkere mensen moeten meer betalen dan arme mensen voor de gezondheidszorg. Wie is het daarmee eens? Is goed, oneens is rood. Dit was Kikker TV. En alsnog vond ik dat ik de beste interviewer was. Ik ben de beste! Ik ben de beste! Nee, ik ben de beste! Nee, ik ben de beste. Ik ben de beste. Maar ik ben het hoogst, dus ik ben de beste! Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.